Nou, we zijn nu op het vliegveld bij het dorp Ballum op Ameland. En samen met heel veel vrijwilligers proberen we dit te organiseren. Aha. Wat is het? Het is sleejagen. Sleejagen met arresleden, met paard en ponies mogen er ook voor. Dus dat gaat door elkaar heen. En het gaat op een systeem van afvalrace. En wie dan het snelste is? Ja. Het is hier hartstikke lekker warm in ons EHBO-postje, want ja, als er wat gebeurt dan moeten we voorbereid zijn. We hebben dekens, we hebben alles mee, warme snert, warme chocomel. Dus het kan niet fout. Het is nog steeds stralend weer, dus wij hopen dat we niks hoeven te doen de hele middag. Nee. Maar een bus ombouwt naar EHBO-post? Bus ombouwt tot EHBO-post. Ja, en straks mag het publiek er ook in als ze het koud krijgen om gewoon preventief te EHBO dat ze warm blijven. Ja, je moet roeien met de riemen die je hebt. We gaan dit weer geen tentje bouwen voor de EHBO, want dan verrekken we van de kou. Dus dit is een soort van skybox? Dit is de skybox. En gratis ook nog. Ja, ik geloof dat ik een patiënt heb. Ja, dat is een patiënt. Nee, jij mag erin, kom maar. Zie je, dus zo werkt dat. De mensen moeten warm en droog zitten. Eén momentje. Oh, nee, kom maar. Hij komt... We gaan achterin zitten. Ja, maar achterin zitten. Dan Jo, kom even op, Warmin. Wat zei je? Jo, kom even op, Warmin. Ja, prachtig weer even zo. Ja, prachtig. Ja? Ja, zo'n evenement eens in de zoveel jaar. Schitterend. Nou zijn er nog 3. Dit gaat op plak 1 tot en met 3. Nou 2 Holmers tegen elkaar. Pieter Lubling en Douwe Bakker. Ja. Steeds spannender. Ja, dat wordt spannend. Maar dat zijn allebei snelle jongens. Daar komen ze aan, hè? Daar komen ze aan. Ja, daar komen ze aan. Ja. Pieter Lubling ligt op voorsprong. Ja. Die gaat al sneller. Dit wordt super spannend. En nu nek aan nek race. Oh, Ja, wat is het gevoel? maar heel mooi hè? Prachtig mooi ja. Gisteren nog met hem op de loop geweest met de slee. Er een boom aanklapt en alles en nou eerst. Juist dan bij hem mee hem op? Ja, los was hij en ik eraf en mijn vrouw eraf en paard op een kletter. En nou eerst, dus dat hij het wel goed maakt.